doorzitten. Goed zo. Heerlijk, blijf doorrijden. En ga maar even dicht rijden. Als het echt te veel wordt, mag je gaan dicht rijden hoor. En dan ga je weer doorzitten. Goed zo, hou been eraan. Ja, goed zo, been eraan houden. Lekker goed zitten op je billen. Goed zo. En als het te veel wordt, ga je weer dicht rijden. Ja, is goed zo, meisje. En dan ga je weer doorzitten. Goed zo. Goed op je billen zitten. Probeer als je door gaat zitten de zitknobbels te zoeken. Goed zo. Hou de spieren lekker los, ontspan ze. Vanaf je schouders, je bovenarmen, je onderarmen, je bovenbenen, je knieën. Mooi knikje erin laten. Goed zo. Ja, ga maar goed. Heb je bijna een halve bak, hè? Goed hoor. Ik denk, ik zeg niks. Je gaat vanzelf wel licht rijden als het je echt te veel wordt. En dan mag je zo meteen weer gaan doorzitten. En dan mag je er even op letten of dat je, als je doorzit, heel iets je onderste buikspier ietsjes aanknijpt. Die moet je heel ietsje spannen. Dus het is nog een mooie buikspieroefening ook. Goed zo. Ja, is prima. Voel je dat je die onderste buikspier iets aanspant of niet? Ja? Mooi. Maar dan heb ik best wel veel doorgezeten. Hey, je kan van morgen last van je buikspieren hebben. Hé, ik heb daar spierpijn. Als dat zo is, ben je er gelijk bewust van dat je die buikspieren niet zo heel veel gebruikt. En dan gaan we weer door zitten. Je voelt dat je langzaam gaat met je been. Zoals je de benen recht gaan brengen. De horen te kantelen. Goed zo hoor. Mag je bij de E oversteken naar de benen. Juist. En dan mag je rechtsop. Goed zo. Je rechterbeen gelijk naar de muur toe. Juist. Want dan mag ik wel laten lopen. Ik ga ook binnenteugen erbij. Alles op de rechterhand zitten. Juist. Zo. Maak dan druk op je rechterhand. Zo, ja. En je linkerhand erbij natuurlijk. Goed, dan gaan we natuurlijk ook op deze hand eens even lekker proberen door te zitten. En kijken of we dat goed zo kunnen blijven. Ga je gang. Sturen. Op de zijde hoekslag houden. Probeer te ontspannen. Je rechterbeen gelijk terug door de muur heen. Kijk heel duidelijk zijn kunnen. Je rechterhand mag niet naar voren steken. Goed zo. Ja, keurig hoor. Goed zo. En als je dan daar loopt, probeer je toch te ontspannen in die spieren. Dus die spieren een beetje los te laten. Af en toe hoor ik die hersenen bij jullie praten, zodat jij even kan makkelijk praten. Hou even aan. Keurig, ruim dichtrijden hoor. Dan gaan we meteen achterover luisteren. Dan de rechterkant, de rechter X, dan de rechter X naar de rechterkant. De X.
Zullen we even thuis, dus kom op. Doorlopen. Maar wij zeggen wanneer het tijd is. Zo, mooie jongen. We willen maar een overgang maken naar de stad. Oh, nou, je mag nog niet naar binnen. Je mag hem beloven. Doe maar. Mooi, hè, dat we gewoon de tijd weten. Ja, dat is op de klok. Geweldig. Ja. Je bent hartstikke niet. Ik vind het wel hartstikke niet. Ja. Ik kan nog een paar ja, maar samen met z'n tanden binnen. En dan mag. Ja, maar ze loopt ertussen, maar. We rijden weer wel. Waren jullie krukje vergeten?